Zoveel cadeautjes. Hallo, liefste volgertjes. Zeg, zien jullie me wel tussen al die pakjes? Zijn er altijd zoveel? Nee, toch? Pietels, dit is een ramp. Als we al deze pakjes nog moeten sorteren aan een gemiddelde snelheid van 2 minuten 14 per cadeau, dan zitten we zeker 2 weken achter op schema. Au, mijn trimstok. Ah, Hoofdpiet. Heb jij de trap al gezien? Die staat vol pakjes. Dat is dus wel levensgevaarlijk, hè? Stel je voor dat ik een been breek of een vinger. Dan kan ik nooit meer piano spelen. Het zou het einde betekenen van de Beatles. De Sint heeft dat bewust gedaan. Ja. Die pakjes die zorgen voor extra isolatie. Daardoor moeten wij de verwarming minder hoog zetten en blijft onze energiekost laag. Weer te laat. Ja, maar ik kon er echt niks aan doen. Onderweg hier naartoe ben ik in de gang gevallen over allemaal zakken brieven. Ik heb zelfs een kapotte drumstok. Die is kapot. Zie je wel? Levensgevaarlijk. Raar. Er klopt iets niet. De Sint zorgt er toch altijd voor dat de pakjes mooi op tijd gesorteerd worden? Dat er geen chaos is in ons huis? Dat is inderdaad raar. Maar wat ik nog vreemder vind, is dat de Sint hier nog niet is. Zelfs Drumpiet is voor hem aan het ontbijt. De laatste keer dat de Sint te laat gekomen is, dat was in de winter van 1963. Dat was zo'n strenge winter dat hij tijdens zijn ochtendwandeling volledig is ondergesneeuwd. Geen sneeuw. Het is kapot mooi weer. Er zal toch niks gebeurd zijn? Sinterklaas, toch? Rustig, piano Piet. Zoals de Sint zegt, is de Sint nog niet paraat? Wel, dan is er niemand te laat. Bravo! Prachtig! Goedemorgen, Sinterklaas. Goedemorgen, Sinterklaas. Sinterklaas. Heeft u goed geslapen? Of u goed geslapen heeft? Wilt u iets eten? Iets drinken? Een koffietje, Sinterklaas. Of een croissantje. Bedankt voor het ontbijt, Pietels. Fijne dag nog. Fijne dag, Sinterklaas. Zou de Sint dan nog opeten? Nee, hè. Sinterklaas ziet er kapot verdrietig uit. Er zat echt geen joy in zijn vibe. Wat zou er aan de hand zijn? Hebben wij iets fout gedaan? Ik geef het toe. Ik ben lui geweest deze ochtend en heb gewoon mijn onderbroek van gisteren nog aan. Gitaar, Piet. Daar gaat Sinterklaas toch niet zo verdrietig van zijn. Maar ik heb ze zelfs niet binnenste buiten gedraaid. Ik heb ze gewoon al de tweede dag aan. Gitaar, Piet. Het is niet jouw schuld. We moeten stoppen met zoeken naar wat de oorzaak zou zijn van het probleem, maar ons focussen hoe we het gaan oplossen. Zoals de Sint altijd zegt, kijk de Sint een beetje sip, help hem dan uit zijn dip. Volgens mijn boeken wordt de Sint altijd vrolijk als hij thee en koekjes krijgt. Ja, koekjes. Daar vrolijkt de mens van op. We kunnen die donkere met chocola geven, of die kleine rondjes met wat suiker op, of een handjevol pepernoten, of gezonde mandarijntjes. En muziek van de Beatles maakt de Sint ook altijd vrolijk. Prachtig plan. Oké, Beatles. Operatie Maak Sinterklaas weer vrolijk gaat van start. Aan de slag! Oké.
Trumpiet. Zoals afgesproken spelen we het liedje pas als we in het bureau van de Sint staan. Wie klopt daar? Wij zijn het Sinterklaas. We hebben lekkere thee voor u gemaakt en heerlijke koekjes. Ah, Beatles. Ik ben even druk bezig. Komen jullie later terug? Dus voor morgen verwachten we neerslaghoeveelheden tot 10 liter water per vierkante meter. Sinterklaas, we hebben ook een liedje voorbereid. Zullen we het eventjes spelen? Ik wil liever even alleen zijn. In de loop van de dag gaan we alweer wat buien moeten verdragen voor de middag. Sinterklaas die geen thee en koekjes wil. Geen liedje van de Beatles wil horen. Dit is een ramp. Dat is inderdaad niets voor Sinterklaas. Wat nu? We zullen u eventjes alleen laten, Sinterklaas. We zullen de thee op uw bureau achterlaten. En we komen straks misschien wel eens terug. Kom. We laten de Sint eventjes met rust. Ik heb een idee. Iedereen bedenkt een plan om de Sint weer op te vrolijken. Kom. Spreken? Nee, hoofdpiet. Ik wil nu liever een beetje alleen zijn. Dat begrijp ik, Sinterklaas. Maar weet dat als er iets is, u er altijd over kan praten. Wij staan altijd voor u klaar, Sinterklaas. Altijd. Stap 1. Vraag of de patiënt gemakkelijk ligt. Vraag of de patiënt gemakkelijk ligt. Ligt u gemakkelijk? Kunnen we beginnen? Kunnen we eraan beginnen? Ontspan je. Ontspan je. Spanje. Spanje. Ik mis mijn Spanje. Ik krijg geen hap door mijn keel. Niets maakt mij. Ik zit de hele dag naar foto's te kijken van mijn Spanje. Van onze sinaasappelbomen. Ik hou van België. Ik ben hier graag, maar ik mis mijn Spanje. Ah, maar dat begrijp ik, Sinterklaas. Maar dat mag u niet voor uzelf houden. Zoals u altijd zegt... Gedeeld verdriet voelt men niet.
praten helpt, Sinterklaas. Alleen dan kunnen we u helpen. En? Kunnen jullie mij helpen? Natuurlijk, Sinterklaas. En dan plots kwam het. Sinterklaas mist Spanje. Heimwee dus. Heimwee? Heimwee is een soort spanning die je voelt wanneer je op een andere plek bent dan waar je het gewoon bent. Dat kan bijvoorbeeld zijn door een vakantie of ergens blijven slapen of verhuizen naar een ander dorp of land. Dat is verschrikkelijk. Ik denk zelfs dat er geen enkele puffer bestaat die heimwee kan bestrijden. Natuurlijk niet. Er bestaat geen enkel medicijn tegen heimwee. Ik heb al een paar keer heimwee gehad en overleefd. Je moet gewoon veel meer aan de randje zitten. Sinterklaas zou dus eigenlijk pas gelukkig worden als hij terug in Spanje kon zijn. Wajo, dat is kapot moeilijk. Dat is een ramp. Sinterklaas kan nu onmogelijk terug naar Spanje. Wat met alle brieven en cadeautjes, bezoekjes aan scholen. Wie gaat dat uitleggen? Piano Piet heeft gelijk. Het is onmogelijk om Sinterklaas terug naar Spanje te brengen. En daarom brengen wij Spanje naar hier. Allee, kom. Sinterklaas. Zoals u zou zeggen, hou uw blinddoek aan om versteld te staan. Is iedereen klaar? Tres, dos, uno. Strand? Ja, ja. Maar niet zomaar een strand. Ik voel de Spaanse sferen. Ik voel mijn hart weer helemaal warm worden. We konden het niet aan dat u kapot verdrietig was, Sinterklaas. En Hoofdpiet vertelde ons dat u last heeft van heimwee. Ja, en in deze drukke dagen is het voor u onmogelijk om terug naar Spanje te gaan. En daarom hebben wij geprobeerd om Spanje naar u te brengen, Sinterklaas. Oh, Beatles. Jullie zijn ongelooflijk. Als ik het nooit had gezegd, hadden jullie mij ook nooit kunnen helpen. Je had gelijk, Hoofdpiet. Als je met iets zit, moet je erover praten.
Ik ben blij, Sinterklaas, dat u ons in vertrouwen heeft genomen. Hoe kan ik nu heim mee hebben als mijn beste vrienden altijd bij mij zijn? Dank jullie wel, Beatles. Oeh, tijd om de pakjes voor vannacht klaar te zetten. We hebben nog een heleboel werk te verrichten, maar ik heb er zin in. Neem vlug nog een paar hapjes en aan de slag. Oeps. Daar, Piet. Oh!